kleine dochter geeft levensadvies. Ik had een slechte dag. Wat gebeurde er? Mijn collega's maakten ruzie. Zag de juf dat? Wij hebben geen juf. Wie stopt dan chaos? Meestal probeert mijn baas dat. Is je baas aardig? Niet echt deze week. Zet hem dan in hoek. Ik kan mijn baas niet straffen. Waarom niet? Dat werkt op school. Regels op kantoor zijn anders. Slecht gedrag blijft slecht gedrag. Goed punt. Waarom zijn collega's boos? Iedereen is moe en gestrest. Deelde je snoep met hen? Lost snoep kantoorproblemen op? Snoep lost veel op. Je bent slim vandaag. Je hebt ook rust nodig. Rusttijd. Ja, slaap 1 uur. Volwassenen noemen dat dutje. Neem dan een professioneel dutje. Mijn hoofd is echt moe. Zie je? Je hoofd is chagrijnig. Je advies is echt goed. Natuurlijk. Ik ben al 6. De heel praatgrage kapper. Hallo, mooie baard vandaag. Dank je, gewoon knippen vandaag. Natuurlijk, hou je van popmuziek? Soms. Mijn vriend luistert de hele nacht. Klinkt luid. Heel luid. Heb je een vakantiehuis? Ja, een klein huisje. Geweldig. Ik hou van tomaten en kip. Kippen zijn ook luid. Klopt. Oh, beweeg je hoofd een beetje. Zo? Perfect. Wat vind je van wasberen? Wasberen. Mijn neef wil 2 wasberen thuis. Dat klinkt gevaarlijk. Dat zei ik ook. Je hoofdvorm is interessant. Is dat goed nieuws? Ja, dit kapsel past perfect. Goed om te horen. Je moet ook baardolie gebruiken. Ik gebruik al shampoo. Mannen stoppen altijd bij shampoo. Ik hou van simpel leven. Simpel leven kan niet meer. Dat merkte ik al 20 minuten geleden. Klaar. Je ziet er 10 jaar jonger uit. Mooi kapsel. Ik overleefde het knippen en het gesprek. Verdwaald op de universiteit. Pardon, kan je helpen? Natuurlijk, je bent verdwaald. Ja, echt verdwaald. Welke zaal zoek je? Lokaal 314 in oud gebouw. A. Het verwarrende deel. Ik liep 20 minuten rond. Dat is hier normaal. De verdiepingen zijn vreemd. Omdat gebouw heel oud is. Ik was al 2 keer op 3. Ja, daar zijn 2 gangen. Dat is slechte architectuur. Luister eerst goed. Oké, ik luister goed. Loop langs bibliotheek en ga links. Links na bibliotheek. Begrepen. Dan over kleine glazen brug. Wacht, een brug binnen? Welkom op onze universiteit. Deze plek is een doolhof. Na brug zoek je portret van rector.
De man met grote snor. Precies, dan smalle trap. Omhoog of omlaag. 1 verdieping omhoog, dan halve verdieping omlaag. Dat klinkt onmogelijk. Je kijkt nog bang. Omdat les over 1 minuut begint. Kom mee. Ik laat het lokaal zien. Problemen met rugpijn. Goedemiddag. Ga voorzichtig zitten. Dank u, dokter. Mijn rug doet veel pijn. Waar precies? Onderrug. Wanneer begon het? 3 dagen geleden na training. Scherpe pijn of doffe pijn? Scherp als ik buk. Voelen je benen doof? Soms mijn rechterbeen. Dat is belangrijke info. Misschien alleen spieren. Misschien, maar we controleren goed. Ik train elke dag klanten. Hoe vaak til je gewichten? 5 keer per week. Ook zware squats? Ja, met halter. Laat oude röntgenfoto's zien. Hier op mijn telefoon. Dit ziet niet goed uit. Dat klinkt eng. We moeten hernia uitsluiten. Dus ik heb MRI nodig? Ja, zo snel mogelijk. Kan ik morgen trainen? Absoluut niet. Nu rust. Mijn klanten schrikken. Je gezondheid is belangrijker. Oké, dokter. Ik volg uw advies. Burger van de eeuw. 1 burger graag. Makkelijk. Welke? De beste burger ter wereld. Wauw, wat een interessante vraag. Ik meen het echt. Mijn foodtruck is geen paleis. Goede burgers kunnen overal. Je klinkt als burgerfilosoof. Ik ken echte honger. Hier staan geen Michelin-sterren. Misschien wel. Ha, ik hou van je vertrouwen. Dus kan je het? Misschien. Maar dit is gevaarlijke kunst. Ik vertrouw jouw grill. Dan beginnen we met goed vlees. Medium of doorbakken. Medium. Altijd medium. Goed antwoord. Dan zachte broodjes met boter. En kaas? 2 plakken. Geen verdriet. En de saus? Geheim recept van mijn oom. Elke goede kok heeft geheime oom. Precies. En gegrilde uien. Dit klinkt nu al legendarisch. Rustig. Grote dromen maken koks moe. Ik geloof in je, chef. Oké, de burger van de eeuw begint nu. Een auto kopen. Proefrit. Welkom. Klaar voor proefrit? Ja, maar ik stel veel vragen. Dat is mijn werk vandaag. De stoelen zitten heerlijk. Dit model is nu populair. Laten we eerst vering testen. Natuurlijk. Rijd over deze weg. Auto voelt stabiel. Nieuwe vering werkt soepel. Hoeveel benzine gebruikt hij? Ongeveer 7 liter per 100 kilometer.
Echte cijfers of reclame? Echte cijfers in stad. Goed antwoord. Ik hou van eerlijkheid. De automaat is snel. Ik vertrouw moderne elektronica niet. Ik laat veiligheidssystemen zien. Oké, ik kijk goed. Dit is adaptieve cruise control. De auto remt zelf? Ja, en houdt afstand. Interessant. En garantie? 5 jaar of 150.000 kilometer. En prijzen van extra opties? Grotere velgen kosten €1200 extra. Dat klinkt duur. We hebben ook inruil en lening. Misschien is basisversie genoeg. Dat is ook slimme keuze. Goed, laten we contract tekenen. Boodschappen doen in winkel. Wauw, hier zijn veel yoghurts. Eerste keer dat je zelf je eten koopt? Is het zo duidelijk? Een beetje, ja. Deze kleurrijke ziet er goed uit. Neem die liever niet. Waarom? Foto ziet gezond uit. Foto's liegen heel goed. Dat klinkt gevaarlijk. Kijk naar suiker hier. 20 gram, is dat veel? Heel veel voor 1 yoghurt. En wat zijn die lange woorden? Conserveringsmiddelen en kleurstoffen. Dus aardbei is niet echt? Misschien 1 dappere aardbei. Nu voel ik mij bedrogen. Probeer deze lokale yoghurt. Deze kleine witte pot? Ja, alleen melk en bessen. Houdbaarheidsdatum is kort. Dat is meestal goed teken. Gezond eten is verwarrend. Labels lezen helpt veel. Bestudeer je altijd producten zo? Mijn keuken is eigenlijk laboratorium. Ik wilde alleen ontbijt vandaag. Gefeliciteerd. Nu krijg je ook kennis. Oké, ik probeer boerenyoghurt. Goede keuze. Je buik zegt later dank je wel. Ontmoeting bij het huis. Goedenavond. Sorry voor rommel hier. Geen probleem, jongeman. Verhuisdag? Ja, ik ben vandaag verhuisd. Welkom in ons gebouw dan. Dank u, ik ben Jan. Hallo, ik ben Nico. Appartement 12. Leuk u te ontmoeten. Hulp nodig met dozen. Ik red het wel. Stoere woorden voor zware dozen. Weet u al welke zwaar is? Ik zie boeken. Gevaarlijke vracht. Dat klopt. Deze buurt is rustig en vriendelijk. Dat klinkt perfect voor mij. Beste supermarkt is dichtbij. Goed. Ik heb nog eten nodig. Vermijd dure bakker op hoek. Slecht brood? Goed brood. Vreselijke prijzen. Nu al handige info. Vergeet ook niet dat de buren vroeg naar bed gaan. Dan maak ik geen lawaai laat. Perfect antwoord. Ik hou van rustige buren. Ik wil ook banken buiten repareren. Ah, jonge energie. Heel goed.
Misschien kunnen we samen iets doen. Hier, neem mijn nummer eerst. Mooi, hier is mijn nummer ook. Welkom thuis. Jij past goed hier. Verdwenen pakket. Mijn pakket is weer weg. Rustig graag. Laat tracknummer zien. Hier. Ik keek al 20 keer. Ik open eerst systeem. Ik heb pakket dringend nodig. Internationale post duurt soms lang. Het is al 30 dagen. Douane kan vertraging geven. Bel dan uw manager. Eerst kijken we naar details. Oké, maar ik ben erg boos. Ik begrijp het. Pakket weegt 2 kilo. Ja, boeken voor werk. Ik zie controle van douane. En daarna niks. Wacht even, alstublieft. Ik word gek hiervan. We kunnen ook zoekaanvraag doen. Hoe werkt dat? Vul formulier goed in. Zoveel papier voor 1 doos. Welkom bij Internationale Post. Wat moet ik hier schrijven? Verdwenen internationaal pakket. En deze regel? Geschatte waarde voor vergoeding. Ik hoop echt dat pakket niet weg is. Wacht. Systeem heeft update. Zeg alsjeblieft goed nieuws. Uw pakket is al in volgende sorteercentrum. Cat and Detective. De zaak van de verdwenen vis. Ga zitten. Vandaag serieus werk. Waarom draag je nepsnoren? Ik ben nu detective Fluffy. Ik ben al zenuwachtig. Een zalm verdween van tafel. Ja, omdat jij hem at. Geen bewijs. Waarom is je gezicht vettig? Detectivewerk is gevaarlijk. Detectivewerk ruikt nu naar vis. Ik zie nog geen bewijs. Ik zie vis op je snorharen. Misschien gaf hond van buren mij schuld. De hond kan geen deuren openen. Dan hielpen aliens hem. Kom terug naar realiteit. Eerst je alibi. Ik deed afwas. Heel verdacht. Jij zat bij de vis. Ik beschermde bewijs. Met je buik? Ik eis controle van koelkast. Jij wil gewoon meer eten. Ik kan kattencomité bellen. Is dat echt de organisatie? Ja, die organisatie is echt machtig en pluizig. Oké, ik open blik luxe paté. Zaak wordt nu onduidelijk. Geweldig. Recht werkt hier snel.